Oké, mijn naam is Lisa Oosterling. Ik ben 25 jaar. Ik heb 3 kinderen en ik zou dolgraag een goede opleiding willen afronden. Wat voor situatie zit je nu? Momenteel zit ik in een situatie waarin ik tijdelijk een uitkering ontvang, waar ik het liefst zo snel mogelijk uit zou willen. Om gewoon een goede opleiding af te ronden voor mijzelf en voor de kinderen. Je bent 25 jaar. Weet je dat Klopt. je nog recht hebt op studiefinanciering? Ja, dat weet ik. Tot je 30ste kan je het aanvragen. Wat belemmert jou om te gaan studeren? Nou, de financiële omstandigheden natuurlijk. Omdat het is redelijk zwaar om het financieel in je eentje te doen. En als je naar school gaat, heb je in principe nog minder geld. Het is natuurlijk een investering, maar je moet ook wel al dat geld terug gaan betalen. En ik heb nu al een schuld van 10.000 euro van mijn vooropleiding. En er komt van deze opleiding zou er dan nog een paar duizend euro bij komen. Het lukt niet. Je kan niet kiezen tussen eten of niet eten. Je moet wel. Je zegt net dat je een vooropleiding gedaan hebt. Dat klopt. Had je toen ook al kinderen? Toen had ik ook al kinderen, ja. En hoe was dat om het te combineren? Het combineren ging op zich wel. De school die was daar wel goed in, alleen het heeft me wel langer gekost om de opleiding af te ronden. Want als je kinderen hebt door omstandigheden, kan het gewoon iets langer duren. En is daardoor die schuld van 10.000 euro ontstaan? Ja, want je schuld wordt natuurlijk, hoe langer je erover doet, hoe hoger je schuld wordt. En doe je er langer dan de toegestaande 4 jaar over, dan moet je alles daarna terugbetalen. Ja, dat is eigenlijk wel een belemmering. Omdat als je kinderen hebt en je hebt een bepaalde tijd, dan kan het altijd wat langer duren. Je hebt dat niet in de hand. En wat belemmert jou nu om nu weer te gaan studeren aan het hbo? Nou, ik heb dus al 10.000 euro studieschuld, die moet ik terugbetalen. En als ik naar het hbo ga, dan heb ik dus mijn gewone beurs, mijn aanvullende beurs en een alleenstaande ouderbeurs. En het probleem is, je hebt al het geld nodig. Om alles financieel goed te kunnen redden, heb je al het geld hard nodig. Dus ook de rentedragende lening. En dan ben ik klaar met mijn opleiding, heb ik misschien 30.000 euro schuld. En dat is een belemmering, eigenlijk. Omdat je het ook met rente terug moet betalen. En eer dat ik dat aan terugbetalen ben, zitten mijn kinderen ook alweer op school. Dat kost ook alweer veel Voelt geld. die extra rentebedragende lening als een keuze voor jou? Nee, zonder dat geld kan je echt niet rondkomen. Ik bedoel, het sociaal minimum, daar zit je zelfs onder met die leningen. En je hebt geen keuze tussen eten voor je kinderen kopen of niet. Dus het moet. Is het niet zo dat je ook een keuze zou kunnen maken om in plaats van nog meer te lenen, dat je nog meer schulden krijgt, dat je dan bijvoorbeeld een bijbaantje gaat zoeken? Nou, dat zou ik wel graag willen natuurlijk, maar als je kinderen hebt is het vaak oppas lastig. En dan heb je een bijbaan, stel je hebt oppas, dan gaat al je geld van de bijbaan naar de oppas. Dus dan sta je eigenlijk ook voor niets te werken. Vooral als je het zelf moet doen. Ik zou dolgraag willen werken, maar ik heb geen idee waar ik de kinderen zou moeten laten. Dat is een probleem. Als ik zou kunnen, zou ik een bijbaan erbij willen. Ook al is dat heel erg zwaar. En wil je voltijd gaan studeren? Ja, dus dat is al zwaar te combineren met kinderen. Ik bedoel, je studeert voltijd en je hebt daarnaast de zorg voor de kinderen. De zorg voor het huishouden, boodschappen doen, schoonmaken, noem maar op. En dan nog je huiswerk ernaast. Ik bedoel, dat is gewoon zwaar. Maar waarom heb je dan nu al 3 kinderen terwijl dat je 25 jaar bent? Ja, soms denk je dat je leven plant. Ik ben jong, ik had een kindje, we wilden een gezin. En mijn opleiding was klaar, bijna, dacht ik. En op een gegeven moment gaat het gewoon helemaal niet zoals je planning. Daar sta je dan met je 3 kindjes in je eentje. Terwijl je je toekomst heel anders had voorzien. Als ik dit had geweten, had ik het ook wel anders gepland. Alhoewel had ik wel eerst naar de hogeschool gegaan of een goede opleiding afgerond. En dan een gezin stichten. Maar in mijn geval is het gewoon heel anders gegaan. En je verwacht niet altijd dat je leven volgens de goede lijnen verloopt. Het kan anders gaan, maar toch wil ik investeren in de toekomst. Vooruitkijken en niet terug. Dan kom je nu bij het steunpunt Studerende Moeders met 3 kinderen. Je wilt naar een hbo-opleiding gaan. Wat verwacht je nu van ons? Ik verwacht van jullie, jullie hebben veel ervaring hiermee. Jullie kunnen me vertellen wat ik kan verwachten, hoe anderen ermee omgaan. En informatie geven. Want ik wil niet iets gaan doen wat achteraf juist onrealistisch is. En juist door de informatie die jullie mij kunnen geven, zal ik eerder een goede keuze maken die realistisch is. Vanwege de ervaring.
Monica is een studerende moeder. Mariska is ook een studerende moeder. Ze is weliswaar wat ouder dan jou misschien. Dat je denkt van nou, dit moet alleen voor jonge moeders zijn of zo. Maar we hebben allemaal één ding gemeen. Ja. Het is dat we voor onze kinderen heel graag willen studeren. Ja. En ik ben ook nu weer gaan studeren terwijl ik kinderen heb. Dus dan kan je ook zeggen van waarom hebben we dat toen niet gedaan. Ja. Nou, bij mij is het ook anders gelopen dan wat ik had verwacht. Ja. En ik heb ook zoiets van, ik verdien ook nog een kans, toch? Tuurlijk, iedereen. Ook al ben je ouder. Tuurlijk, zeker. Waarom mag je dan niet meer studeren? Dat slaat nergens op. Nee, ook dat van die studieverdienen. Ja, hey, trouwens, Monica die doet SPH. Ik hoorde jou zeggen dat je misschien interesse hebt in de opleiding SPH. Nou, straks kan ik je wat informatie geven over hoe het is om te studeren HBO en waar we aan kunnen denken en zo. Maar als je specifiek vragen hebt over die opleiding, dan is het goed om even met Monica te praten ook. Monica werkt hier ook. Dus die is er altijd op dinsdag, dus dan weet je dat. Dinsdag ben je altijd welkom, kan je altijd langslopen. Nou, wij kunnen een afspraak maken. Dan kunnen we samen de mogelijkheden gaan onderzoeken voor jou. Daarbij gaan we uit van jouw eigen krachten, kwaliteiten en omstandigheden. We kijken vooral naar de mogelijkheden en niet naar de onmogelijkheden. We gaan onderzoeken hoe je het financieel zou kunnen bekostigen. Of dat ik denk namelijk dat je wel nog in aanmerking zou kunnen komen voor een fonds. Zodat in ieder geval die vaste last van het betalen van je collegegeld van je schouders af kan vallen. We gaan kijken naar een stukje kinderopvang. Want ja, als je wil gaan studeren, dan heb je toch ook wel een goede opvang of iets dergelijks nodig. Dat gaan we onderzoeken. En wat jij daarin zelf ook wilt. Zodat je ook, maar ook realistisch kijken naar jezelf en naar het onderwijs. Hoe je het allemaal wil gaan doen. Nou, en daarnaast kan ik je in contact brengen met andere moeders die ook studeren en die vanuit hun eigen ervaring kunnen vertellen hoe hun het doen en wat meer over. Ik hoorde jou net vertellen dat je interesse hebt in de SPH-opleiding, sociale opleidingen. Nou, dan weet ik al iemand met wie je kan gaan praten die ook die opleiding doet. En zij is ook een moeder, heeft ook een kindje, is ook alleenstaand. Dus ik denk dat maakt een goede match. Dat jullie met elkaar kunnen praten over hoe dat is. Dus dat is wat wij zullen doen en wat wij voor je kunnen betekenen. Het is, ik kan je alleen niet garanderen dat wij er garant voor staan dat jij je diploma haalt. Maar dan gaan we wel samen met jou. Jij zal er keihard aan moeten werken. De verantwoordelijkheden liggen bij jou. Maar wij zijn er voor jou om met je mee te denken en je aan te moedigen en ervoor te zorgen dat je je diploma gaat halen. Want dat ga je gewoon doen. Dat is het doel, daar ga je voor. Ja.